Rijntje en Vera. En Rijntje loves it. Don't bite me, okay? Hey Kiki. I see. Oh nee, Engels hè? Had al we try. Hey Rijssie. Goed zo. Braaf. Goed zo. Braaf. Goed zo. Oh, braaf. Wow. Serieus, dat denk ik. Goed zo. Zo deed ik hem dan? Goed zo. Oké. Braaf, ja. Goed zo. Yes. Dat denk ik. Goed zo. Spidey, Glendy en Peach.
Oh jee. You have to go out. Hello? Doe maar. Oh. Ik zou nou gewoon nog een keer draaien. Zo, hij zit nou in de verkeerde galop, dus ik zoek nog een keer doen. Ja.
Super. Hij krijgt hem hier. Nou, snijden we hier. Ja, wat denk ik nog denk ik. Shit. Snijden we hier. Roept lekker. Het is toch lekker? Het is toch lekker? Het is toch lekker? Nee. Shit, dat maar naar beneden. Ja. Nou, wat speciaal. Die kunnen naar beneden. Nou, vol. Nou, vol. Optillen. Optillen? Ja. Dat was een optillen? Ja. Maar de tweede? Ja. Zo, dan tellen we hem op. Dan gaan we weer plastic eraf. Doe dat lukken? Lukken? Ja. Ja. Nou komen we op. Dan roepen die hè. Nou roepen alles op. Hoe speciaal. Tja. En weer erop staan. Zo. Wow. Dit is gewoon een Elvis? Ja. Kom maar, Eindje. Hey Elvis. Zie je dat? Duits, Belja en Adeline. En Belja krijgt horens. Dat is cool. Hey Adeline. Hey.
Hey, Duits. Kom eens. Goed zo. Goed zo, Duits. Belja, sorry. Maar Duits. Hey. Rijntje, Elvis en Sally. En Spidey. Glendy, Spidey and Pete. I gave them extra grass. So they are happy. Hallo? No. Toe. Hey Rijntje. Every time I check her, I don't know yet. No, I don't think so. Oh, there's a boat. I think, what does he see? Oh. Ow. Ah. Thank you. Oh, thank you. Hello. Are you coming? Come.